Welkom bij Jood wel een hele speciale weekendnieuwsshow. Een thema-uitzending werd wij het alleenig over de acute zorg in Noord-Friesland hebben zullen. Nice en Eftergroen uit Noord-Friesland. Dit is de weekendnieuwsshow op RTV NOF. Ja, er is een hele prutte bad in Noord-Friesland de afgelopen weken en een van de belangrijkste zaken daarbij wie wil de sluiting van het ziekenhuis de Sionsberg. Passana had de stekker eruit lutsen, het faillissement is onvregen, is op vretemidje uitsprutsen. En dat had een hele prutte argwaasie met zich meebracht. Een van die zaken die er ook een rol in meespelen, wie het feit dat de dokterswacht nou aan zijn 's nachts net meer open is. Acute zorg in de nacht. Is dat absoluut nog wel haalbaar? En wat betekent dit voor de mensen? Bij mij om tafel ben drie gasten te zitten. De heer Theo Frank, Monique Birkhoff en Sietse Keilstra. Zou je hemzelf even voorstellen willen? Ik begin bij jou, Frank. Ja, ik ben Theo Frank, ik ben huisarts in Dokkum, in het huisartsencentrum in Dokkum. En daarnaast ben ik ook betrokken bij de dokterswacht bij de postcommissie. En we waren in Dokkum ook de eerste post die open ging van de dokterswacht in 2002. Monique Birkhoff, de manager van de dokterswacht, ofwel de leidinggevend van de dokterswacht Friesland. En tot slot Sietse Keilstra, ik ben voorzitter van de regionale ambulancevoorziening. En dat is de overkoepelende organisatie voor ambulancezorg en een meldkamer in Friesland. Nou, we gaan een hele hectische weken gewoon van de week. Begin deze week waren bekend vanzelfs dat het ziekenhuis de Sionsberg het net redden zou. En dat had uiteindelijk resulteerd in het definitieve faillissement wat eind deze week uitsprutsen is. Daar kwam ook nog een oor iets bij. Dat we de sluiting van de dokterswacht. Mensen hebben een hele rode tijd mee maken. Hoe ga je dat als huisarts ervaren hier? Nou, voor de huisartsen verandert er in zoverre wat dat wij waren gewend om samen te werken met de Sionsberg. Onze praktijk zit ook aan de Sionsberg vast. Ja. En in ons gebouw wordt ook 's avonds en 's nachts de zorg vanuit de spoedzorg geregeld door de dokterswacht. Dus om 5 uur dan gaan onze dokters weg en dan komen de dokters en de assistentes van de dokterswacht daar zitten. Ja. En meteen daaraan vast, daar zat de Sionsberg met ook de mogelijkheid om mensen te verwijzen of om mensen snel even te laten beoordelen door een specialist of door een verpleegkundige. Ja, het wie al jaar op loopafstand natuurlijk, heel makkelijk. Ja, er zat 5 meter tussen. Wanneer waren jou bekend met het feit dat het eindigje zou? Wanneer kregen jou het te jaren? Nou, de signalen waren al wat langer bekend, dat er grote moeilijkheden waren. En ergens waren we er toch ook wel op voorbereid dat er een moment zou komen dat we niet meer konden beschikken over de voorzieningen die nodig zijn om een ziekenhuis in de lucht te houden. Ja. Dan komen we naar die dokterswacht. Mevrouw Birkhoff, jij bent van de dokterswacht. Hier in Friesland, in Noord-Friesland, waar dacht, die dokterswacht dat is een feit. Het had niks met de Sionsberg te maken, dus die dokterswacht bloot. Ja. Maar hoe zit de verhouding tussen de dokterswacht en de Sionsberg precies? Nou, sowieso is denk ik een miswaar. De dokterswacht blijft ook. Dus ook zowel in de avond, nacht en weekenden zijn wij gewoon aanwezig. Het nieuws misschien omdat wat naar buiten is gebracht, dat is dat de post in de nacht na 11 uur dicht is. Maar dat wil niet zeggen dat we er niet zijn. Nee. Want er blijft een huisarts rijden, een visitearts noemen wij dat, die visites doet in Noordoost-Friesland met de dokterswachtauto. Zo ging het altijd. Ja. En de relatie met het ziekenhuis was dat wij hebben op de avond en de nacht en de weekenden hebben een bezetting van 2 huisartsen en 2 ervaren doktersassistenten. En in de nacht is dat 1 huisarts. Ja. En als de huisarts dan visites ging rijden, dan was de ADOA, de acute diagnose opnameafdeling van het ziekenhuis Sionsberg, was de achtervang. Ja. En vandaar dat de reden zijn van als de huisarts op visite is en er komt een patiënt die niet belt, want dat wil we straks even over het advies geven dat je kan bellen, is er geen achtervang. En dat is een onveilige situatie. Ja. En verder was onze relatie eigenlijk wat Theo net hier ook zei, dus dat we heel makkelijk natuurlijk door konden verbinden. Ja, en de hele röntgenlab. Ja. Sietse Keilstra, ambulancevervoer in Noord-Friesland is natuurlijk al heel vaak wat om te dwaan is. Dat begon eigenlijk al op het moment dat de
geboortezorg stoppen in Sionsberg. Hè? Want toen waren er al aan van ja, maar hoe komt het dan? Toen kwam Jim ook al in beeld, hè? Ja, dat klopt. Dat hij toen te maken met de 44 minuten norm. Dat betekent dat iedere Nederlander binnen 44 minuten bij de ambulance in het ziekenhuis wijzen moet. Toen die geboortezorg voortvoer en de formele spoedeisende hulp van de Sionsberg. Toen moesten we maatregelen nemen om wel aan die 44 minuten te voldoen. Ja. En toen is er een ambulancepost die met Slawier kwam. Nou, voordat we over al deze zaken verder praten, wil ik even met je waarom in het tijd. Die acute zorg in Noord-Friesland, hoe zag die er eigenlijk uit voordat de dokterswacht er kwamen? Zal ik daar wat over zeggen? Ja, graag. Nou, voordat de dokterswacht kwam, en dat was in 2002 is de eerste post in Dokkum opgericht van de dokterswacht Friesland. En daarvoor deed iedere huisarts dienst in een waarneemgroep. Okay. En dat was dan voor Dokkum, deden we met 5 huisartsen dienst. En dan had je ten noorden van Dokkum waren 3 huisartsen die samenwerkten en ten oosten weer 3. Zo hadden de huisartsen de diensten onderling verdeeld. En als je dan als patiënt een acute hulpvraag had, iemand die heel benauwd was of iemand die heel veel pijn had, dan belde je de dokter en over het algemeen legde die dokter dan een visite af. Ja. En in een aantal gevallen kon die dan op dat moment de patiënt iets toedienen, geneesmiddelen. Ja. En in een aantal gevallen was het nodig om een ambulance te bellen of om de patiënt op transport te zetten. Maar vaak de ambulance werd dan gebeld. En dan werd de patiënt aangesloten op de bewakingsapparatuur en dan werd gekeken van nou, waar kan hij het beste naartoe. En dat was soms de Sionsberg. Die had toen nog een eerste hulp, een spoedeisende eerste hulp, een SCH-afdeling. Ja, dat is de voorganger van die ADOA. Ja. Nee, dat is de voorganger van de medische spoedopvang. Of van de medische spoedopvang, oké. Daar kan ik zo wat over vertellen, maar dan werd de patiënt daar vervoerd. En bijvoorbeeld iemand met acute hartklachten, die ging naar Leeuwarden. Ja. En iemand die bijvoorbeeld hartfalen had, wat in Dokkum behandeld wordt, die ging naar Dokkum. Ja. En dat deden we dan in overleg vaak ook met de verpleegkundige. Die sloot dan een monitor aan en een hartfilmpje of die mat ook nog andere dingen. En de zuurstofverzadiging en dat soort dingen. En afhankelijk daarvan werd de patiënt vervoerd. Maar als dan eens even just, draai je boven Dokkum, draai je onder 5 in Dokkum. Wie van Jemmers huisartsen ook een hele belastende situatie, bijna 24/7 on call, liep het bij wel. Nou, er waren argumenten om de acute zorg anders te organiseren. Op de eerste plaats was het zo dat veel huisartsen best wel moeite, jonge huisartsen met name, veel moeite hadden om die 24 uur bereikbaarheid ook handen en voeten te geven. En daarnaast was het zo dat er steeds een grotere roep kwam om kwaliteit, ook voor de acute zorg. En dat betekent dus dat je een heel erg vermoeide huisarts zondagsavonds aan je bed, dat gaf nou niet altijd de beste kwaliteit. Nee. En vandaar dat we ook hebben gezegd, ook als huisartsen in Friesland, laten we nou eens proberen om de kwaliteit flink naar boven te halen. En daarnaast ook natuurlijk, dat geef ik ook toe, een flinke reductie van je dienstenlast te bewerkstelligen. Ja, en dat resulteerde dus in 2002 in de dokterswacht. Wat weer de initiële opzet van die dokterswacht? Wat weer de opzet? Hoe kwam het er te zien? Nou, langzaam is dat dus in 12 jaar doorgegroeid naar een post waar zo rond 270 huisartsen bij deelnemen, dus aangesloten zijn. Ja, en dat is heel Friesland, hè? In heel Friesland. En volle dat in Noord-Friesland, om het even helder te krijgen? Nou, de huisartsen in Noordoost-Friesland die over het algemeen in Dokkum dienst doen, dat gaat tussen de 25 en de 30 huisartsen. Ja. Nou, en als je dan ziet, als we kijken puur, want er zijn in Friesland 5 huisartsposten van de dokterswacht. Maar kijken we nu naar Dokkum. Nou, als je dan ziet hoe werkt de dokterswacht, om 5 uur sluiten huisartsenpraktijken in de regio Noordoost-Friesland. En daar zijn de grootste deels dus aangesloten. Dat betekent dat dan om 5 uur de dokterswacht open gaat, de huisartsenpost open gaat in Dokkum. En die gaat tot de volgende ochtend 8 uur door de week. En in de weekenden en in de feestdagen, tijdens de feestdagen, nemen wij de spoedeisende huisartsenzorg over. Dus wel de spoedeisende. Ja, het is dus net zo dat je er even heen kan kennen. Het is niet een normale huisartsenpraktijk, nee. En hoe is bij de oprichting van die dokterswacht de regionale ambulancevoorziening daarbij betrokken? Nou, eigenlijk vanaf het begin hebben we een goede gearworking gehad met de dokterswacht. Ik er zijn hele goede afspraken over patiëntencategorieën. Ik naar de telefonische triage.
triage is op welk moment heb je welke hulpverlener nodig, zeg maar. En daar ben ik goede afspraken over. Ja. Nou, gaan we eens even verder. Je hebt het zoals zijn, spoedeisende eerste hulp, ADOA, de eerste hulp en dat soort zaken. Wat is daar al hier het verschil tussen? Want het zijn al hier termen die van een hele prute mensen misschien net helemaal helder binnen. Ja. Nou, de medische spoedopvang, dat is een samenwerkingsverband tussen de huisartsen van het huisartsencentrum in Dokkum, de Dokterswacht Friesland en de Sionsberg. Ja. En binnen die medische spoedopvang, de MSO, kunnen eigenlijk alle mensen met een zorgvraag terecht. Ja. De zorg die wordt verleend binnen kantoortijden is door het huisartsencentrum en buiten kantoortijden de dokterswacht. Ja. Ja. En daarachter zit dus het stukje specialisatie. Ja. En de ADOA, dat wil zeggen, dat zijn 8 bedden waar mensen kortdurend kunnen worden opgenomen. Ja. Daar wordt onderzoek gedaan door specialisten, door gespecialiseerde verpleegkundigen. En na dat onderzoek kunnen we of zeggen van kan de patiënt behandeld worden in huis, of die wordt opgenomen en dan zit dan meteen op de goede afdeling, of wordt om transport gezet naar een centrum als MCL wanneer het te complex is voor de Dokkumse situatie. Ja. Nou, ADOA staat voor acute diagnose en opnameafdeling. Ja. En dat is eigenlijk in de plaats gekomen van de spoedeisende eerste hulp. Ja. Omdat de eisen die werden gesteld aan de spoedeisende eerste hulp, die waren zo hoog geworden. Dat zijn landelijke ontwikkelingen. Ja. Dat eigenlijk de spoedeisende eerste hulp als zelfstandige eenheid niet kon bestaan. Maar binnen de medische spoedopvang konden we dus wel de functie van de eerste opvang vormgeven. Ja. Nou, en daar leidt hem dan echt nou die crux dat die ADOA, wat onderdeel is van de Sionsberg, natuurlijk verdwijnt. Ja, dat is het probleem. En daarom, dat had ermee te maken volgens mij dat de dokterswacht nog straks een meer bereikbaar is. Ja, dat de post in de nacht, en dat doen we puur voor mensen, omdat bij de MSO die functie betekent dat de mensen gewoon overdag al naar deze praktijk lopen. Dus ook in de avond, de nacht en de weekenduren. Men is dat gewend. En terwijl we eigenlijk de rest van we zeggen eigenlijk bel eerst altijd de dokterswacht op dat 0900 nummer. Ja. Kunnen we dat ook beter plannen, de zorg. Maar goed, men is gewend in Dokkum om naar de post ook te gaan. Ja. En in de nacht hebben wij gewoon 1 huisarts die rondrijdt en visites doet in Noordoost-Friesland. Dus soms was hij op de post, maar soms ook weg. Ja. En omdat nu er niks meer achter zit, hadden wij zoiets, dat risico kunnen wij niet nemen. Want als er toch die ene, het zijn er nog best niet, het zijn er echt niet veel. Hè. We hebben gemiddeld 1 of 2 patiënten komen zonder te bellen in een week op het ziekenhuis. Zonder te bellen, hè? Ja. Zonder te bellen. Ja. Dus wij zeggen ook, het advies is ook, we hebben dezelfde zorg, maar bel alsjeblieft en vooral na 11 uur, kom daar niet toe, want het licht is gewoon uit. En als wij hadden blijven zitten, het licht brandt en de huisarts is weg en er is niemand meer, dan is het gewoon een onveilige situatie. Ja. Dus dat is de reden. Ja. Dus de zorg blijft hetzelfde, de dienstverlening. Ja. Dat is een hele prutte onrust bij mensen waren. Termen die we jaren van, maar als we dus nou in Aanjem een hartaanval krijgen, dan ben het bokje. Is dat zo, Kielstra? Nou ja, een hartaanval is nooit goed, hè? Ik bedoel, laten we daarmee beginnen. Ja. Maar de situatie met het hartaanval in Aanjem is net anders als vorige week of een Ierling. Nee. Maar een hartaanval, dan komt de ambulance te plak. Het is meestal die symptomen van het hartaanval die moet voort 112 bellen, dat is het allerbelangrijkste. Dan komt die ambulance, die maakt een hartfilmpje, die had contact met de interventiecardioloog van het MCL. En als het inderdaad een infarct blijkt te wijzen, dan wordt die patiënt met spoed naar MCL gebracht. Ja. Dat is net oors dan dat het weer. Nee. En dat is net oors dan in oren plakken van Friesland. Dat weer, dokter Frank, dat weer dus altijd al zo. Dat als je bijvoorbeeld hartkwalen kreeg of dat soort zaken, of een hersenbloeding of een TIA of wat dan ook, maar dat je naar het MCL gebracht waren. Nou, daar moet ik wel een beetje een verschil in maken. Het hangt een beetje vanaf welke acute hulpvraag je hebt, waar je naartoe werd vervoerd. We hebben een tijd lang, ook in de Sionsberg, hebben we een stroke unit gehad. En dat wil zeggen, mensen met een beroerte konden daar opgenomen worden. En er werd binnen een bepaalde tijd de diagnose gesteld en ook de behandeling gestart. Omdat daar toch tijd heel cruciaal is. Maar voor wat Sietse net zegt, een acuut myocardinfarct, dus een hartaanval, die echt eentje blijkt te zijn, daar kon je in Dokkum sowieso al niks mee. Nee. Dus die moest altijd al naar een centrum waar ook meteen een
een ingreep kan worden gepland. Dus het hangt heel erg af van welke acute hulpvraag er is. En misschien is het goed om dan ook nog een keer een onderscheid te maken tussen acute levensbedreigende situaties en acute hulpvragen die wat lager complex zijn. Bijvoorbeeld iemand die valt en die breekt zijn pols. Ja. Nou, dat is voor medisch gezien nou niet het allerergste wat je kunt overkomen, maar als je ermee zit, ook als je in Arnhem zit, heb je natuurlijk best wel last van zo'n pols. Aanstaan praten wij verder met uw gasten hier rond tafel. Eerst zorgen we eventjes naar een verslag van de gebeurtenissen die deze week plaatsvonden hebben in Noord-Friesland. Want RTV NOF wie er vanzelfs bij. Absoluut een zwarte dag, zeker voor het personeel. Dit is een hele harde klap voor personeel in eerste instantie, omdat die zich met hart en ziel altijd inzetten voor de zorg in de regio. Maar ook voor uw inwoners. En ook de Sionsberg is natuurlijk een enorm goede werkjouwer. En daarmee heeft natuurlijk ook wel een positie in de meerschap. Zowel in de directe zin van de werkgelegenheid als in de indirecte zin met alle talleverende bedrijven. En hoe kunnen wij in de toekomst hier een zorgaanbod realiseren bij het mensen een beroepsformatie. En daarvoor gaan we nu een proces opstarten bij in de bevolking en de stakeholders in Beluisenburg. Als een soort laatste der Mohikanen, wat is jouw gevoel bij dit alles? Nou ja, toch een gevoel natuurlijk van teleurstelling in die end. Hè. Wij binnen hier Kaam al een tijdje lang, september 2012. En we hebben toen, zal ik maar zeggen, proberen bestuurlijk en organisatorisch en qua relaties met de omgeving de boel weer wat goed in de stokken te krijgen. En dan is uiteindelijk komt het tot het punt dat een faillissement onvregen wordt, maar natuurlijk heel verdrietig. In eerste plek voor al die mensen werkzaam in de Sionsberg en de medisch specialisten. En dan letterlijk voor uzelf, omdat alle inspanningen ten spijt het net bracht het wat we graag doen. Is in zo'n krimpgebied als Noord-Friesland een dergelijk ziekenhuis als de Sionsberg levensvatbaar? Dat kennen alle je wel, maar er moet een bepaalde omvang van patiënten wijzen om dat alle jaren gefinancierd te krijgen, om het zo maar te zeggen. En dan blijkt dat er te weinig talloop is naar een ziekenhuis in deze regio die het maakt dat het financieel van elkaar krijgen is. En in die zin is het zo dat in deze regio een ziekenhuis zoals we dat nou kennen, de Sionsberg, net goed exploiteerbaar is. Voor ouderenzorg is de toekomst. Wij gaan door. De continuïteit van de zorg van vandaag wordt hierdoor niet door beïnvloed. De zorg gaat gewoon door voor de mensen. Ja, een van de redenen daarvoor is ook het feit dat de ouderenzorg volgens mij op dit moment nog de enige poort binnen Passana is die winst maakt. Hè? Ouderenzorg maakt positieve cijfers. Dat is zeker zo op dit moment. Op het totaal is dat zo. We zijn op dit moment in gesprek met een partner. En door het bestuur is vandaag ook toegelicht dat het heeft onze voorkeur om een partner te vinden in de ouderenzorg zelf. Want dat is in dezelfde branche. En dat is wat dat betreft nog interessanter dan een ziekenhuis. Ja, je zegt een serieuze overnemende partner. Als ik dan eens eventjes in de regio zie, dan zou ik het persoonlijk logisch vinden dat we dan praten over zorggroep Noorderbreedte. Ja, u gaat me nu uitdagen en namen noemen over partners in de regio hier. Daar ga ik even nu geen antwoord op geven. We hebben afgesproken dat we dat nu doen. Dat iedereen in deze onderzoeksfase goed zijn eigen werk kan doen. Dus zo gauw als daar definitief en meer uitsluitsel over is, dan zullen we dat heel snel bekendmaken. Ik denk dat we gewoon de poli, dat ze die, als het een beetje kennen, dat ze die wel bestaan laten maken. Want dat zou al een heel stuk schillen. Wat mij betreft hoeven er geen beiden te wezen. Dat zou wel mooi wezen, maar het blijkt dus dat dat net kan. Dus dan mag je wel realistisch wezen. Dat je zegt van, nou, we gaan in ieder geval hier wel eerste hulp en moeten de operaties of wat dan ook maar opnamen. Dat je dan zegt van, we gaan naar Drachten of we gaan naar Ljouwta. De Friesland zegt van, wij kopen geen zorg meer in de Sionsberg. Dan kan je nog zo'n mooi investeringsplan hebben, dan ben je er nog niet. Ja, daar zegt u precies het probleem. Ook het probleem dat wij zien inderdaad. Dat uiteindelijk in Nederland de zorgverzekeraar toch die macht heeft gekregen. En wij moeten dus de zorgverzekeraar proberen te overtuigen van ga nou met ons praten, ga nou met ons proberen iets moois te maken. Dan zal dat ook ten goede van jullie zijn, want mensen zullen tevreden daarmee zijn. Zij hebben een monopoliepositie, dus keep je zij hier geen zorg in, dan komt je geen geld binnen. En in die zin heeft zij gewoon een hele grote macht. En wij denken dat dit de gelegenheid wezen kan, ofwel dat ze door de bocht gaan, wat net gebeurt
gebeuren gaat, ofwel dat andere partijen dus zeggen, wij hebben wel betrouwen in dit ziekenhuis en in het nieuwe plan. En wij willen daar wel geld in steken en wij willen daar wel zorg in keepje. Want laat ik voorop stellen, onder kwaliteit had het nooit lijn. En nou al heel dal net, de inspectie had ik zijn, het is al je dik in orde. Het belangrijkste is dat wij eigenlijk de zorg proberen te leveren die nodig is. Dus zolang de deuren open zijn en mensen die zorg nodig hebben, staan wij daar klaar voor. Maar ja, je moet op een gegeven moment wel een gebouw hebben en als de deuren dicht gaan, kunnen wij die zorg niet meer leveren. Ja. Nou, ik vind wel dat er wat blijven, maar ja, dat is sowieso nodig hier in het noorden. Ik bedoel, wie wij je dan nog in verwoorden? Dan wij je relatief nog makkelijk, hè, wat betreft het ziekenhuis. Maar als je in Holwert, bovenop de klaai wij, nou, dan is het gewoon noodzakelijk, of de eilanden, het is gewoon noodzakelijk dat je een ziekenhuis blijft. In ieder geval dat je de polykliniek nog is. Ik weet wel van een absurde situatie dat er geen mensen opname worden maaien meer. En dat de artsen hier dan maar 112 bellen moeten. Ja, dat haast het net voor mogelijk. Maar dat schiet te ken. Het is wel zo dat het personeel en de medische staf het zijn. Als we nog wel of geen salaris krijgen op dit stuit, wij werken terug. Dus de polyklinieken binnen gewoon ingepenjoerd. Er moet ook brood op de plank komen inderdaad. Ik moet zeggen dat dat op dit moment niet mijn voornaamste zorg is. Ik wil de patiënten hier helpen. Ik wil een mooi plan maken zodat mensen toch in de toekomst duurzaam hier naartoe kunnen gaan. En ook een klein ziekenhuis kan bewijzen dat ze heel mooie zorg leveren. Als ik zie ik zelf kom als arts uit Midden-Nederland. Ik heb in hele grote ziekenhuizen gewerkt. Ook in kleinere ziekenhuizen. Ik moet zeggen het is een hele prettige populatie mensen waarmee je te maken krijgt. Mensen die inderdaad echt heel blij zijn met de zorg die je levert. Ja, dat stimuleert zo enorm. Dat is eigenlijk de basis van je werk, dat je plezierig met je mensen omgaat. En dat geeft ons enorm veel stimulans om hier wat neer te zetten. Want als wij hadden gedacht, ja, de mensen willen de zorg hier niet door ons geleverd hebben, dan zou ik hier niet staan. Wij praten jongen over ziekenzorg in Noord-Friesland en wel speciale de acute ziekenzorg. Bij mij zitten nog steeds Mitraille Gossen, Theo Frank, Monique Bierkenhoff en Sietse Kielstra. Wij hier het voor de video hier het over het feit van wat gebeurt er op het moment dat jouw hulp nodig gaat in de jongens en in de nacht. Laat ik eens bij jou beginnen, dokter Frank. Stel je voor, ik heb wat. Neem zelf eens even wat doe ik dan? Nou, stel dat je thuis bent en je krijgt opeens hele erge pijn in je rug en je voelt je ziek, je hebt koorts en je denkt van nou wat er nou aan de hand is, ik kan niet wachten tot morgen. Nee. Het verstandigste wat je dan kunt doen is het nummer van de dokterswacht bellen. Dat is 0900 112 7112. En dan krijg je iemand aan de lijn die helemaal opgeleid is om te kijken hoe snel moet nou zo'n klacht door een dokter worden gezien. Ja. Soms is het zo, als je je verteeld hebt, dan hoef je helemaal niet naar een dokter. Nee. Dan kun je een advies geven. Maar als je daar ook koorts bij hebt bijvoorbeeld, dan zal dus dat noemen ze de triagist, die zit in Heerenveen. Oké, die zit in Heerenveen dus? Die zit bij Jim? Ja, in de dokterswacht. We hebben echt een soort callcenter. Oké. En daar komen alle telefoontjes in Friesland komen daar binnen. Dus het is net zo dat wanneer ik bij de dokterswacht bel, dat ik met ook kan bellen? Nee. Oké. Dus je belt altijd, dat gaat naar het is een centraal nummer. Ja. En zij schatten dan in wat de urgentie is en welke medische hulp nodig is. En dat kan verschillend zijn, inderdaad, opwachten, wat Theo net zei, tot de volgende dag. Of het is spoeds en je kan dan nog wel naar een post toe komen. Dan zeggen we altijd, kom naar de post in Dokkum toe. Ja. Dat is dichtstbijzijnde. Of we sturen inderdaad een huisarts op visite, dus dan komt de huisarts langs. En in hele erge gevallen, dus als de urgentie erg hoog is, dan is het eigenlijk dat we de ambulance inzetten. Ja, dokter Frank neemt dat een triagist. Ja. Die mensen die bij hem daar aan de telefoon zitten, wat voor opleiding hebben die hoor? Dat zijn hele ervaren doktersassistent met jarenlange ervaring. Ben dat de zogenaamde nurse practitioners? Of weer dat nee, dat zijn weer wat anders. Ja. Oké, nou dan ben ik dus in Heerenveen terug te komen en Heerenveen zei van nou, last van de reg, koorts erbij, ik vertrouw het heel dan net. En dan? Nou, dan kan het zijn dat de assistente, de triagist dan, die vraagt dus door van zijn er ook problemen met de ademhaling? Of is degene bij kennis? Ja. En als degene bij kennis is en de ademhaling is goed, dan zal zeker bij rugpijn en koorts die combinatie, die kan wijzen op een nierbekkenontsteking. Ja. En dan ook even afhankelijk van de leeftijd of de situatie. Misschien heeft die patiënt ook nog andere dingen, last van zijn hart of
afhankelijk daarvan wordt de urgentie ingeschat. En dat kan zijn dat je zegt van er moet onmiddellijk een dokter naartoe. Het kan ook zijn als het wel meevalt dat je aan de patiënt voorstelt van nou je kunt het beste naar de post in Dokkum komen of ergens anders in Friesland, laten we even over Dokkum houden. Naar Dokkum toe, want daar kunnen we ook even de urine onderzoeken. Ja. Dat zou mooi zijn. Aan de andere kant is het ook zo dat in de auto van de dokterswacht er zitten ook vrij veel instrumenten, ook om de urine te testen. Ja. Maar in ieder geval is het heel belangrijk, en dat kunnen we niet vaak genoeg zeggen, het beste is het om te bellen. Ja. En dan kun je daar aan de telefoon al heel duidelijk krijgen hoe snel moet zo iemand gezien worden. Ja. Waar dan ook. Ja. Dat blijft ook bestaan. En dan maak ik even de link naar de situatie die nu is ontstaan. Dat blijft ook allemaal. Ja. Dat blijft 's avonds en ook 's nachts mogelijk. Dat veroordeelt helemaal niet. Helemaal niks. Nee. Wat er wel verandert, dat is misschien ook goed om te zeggen, dat is dat om te beginnen mensen die zonder afspraak naar de post komen, die komen verdicht erdoor. Die komen tussen 11 uur 's avonds en 's ochtends 8 uur voor een dichte deur. Ja, dat is in jonge oren echt midden in de nacht. Ja, dat is midden in de nacht. Ja. Maar als diegene gebeld heeft, dan wordt hij op dezelfde manier beoordeeld en op dezelfde manier een urgentie bepaald en op dezelfde manier een consult, dan wel een visite aangeboden, dan wel doorgeschakeld naar de centrale post ambulance. Ja. En die afhankelijk van dus wat wij denken dat er aan de hand is, de eerste inschatting door de dokter, ga je iemand behandelen of je zegt we moeten toch vervoeren naar een ziekenhuis. Ja, en wat er dan verschilt is dat vroeger kon je dan iemand naar de Sionsberg vervoeren voor opname en diagnostiek. Ja. En dat kan dus nu niet meer. Nee. Dus dat moet of naar Drachten of naar Leeuwarden. Of naar Groningen. Of naar Groningen. Ja, want als je boven in Friesland bent, dan kies ik wel naar Grace. Ja, over het algemeen kiezen mensen toch het meest voor... Dus ik kijk even naar klopt. jou. Ja, hoor. Een aantal op jaarbasis gaan naar Groningen. Maar met name Groningen UMCG is ook weer veel meer specialistisch dan de algemene ziekenhuizen in Friesland. Ja. Maar die dokter die daar s'nachts rondrijdt, rijdt hij in een auto voor jullie rond? Ja. Met de chauffeur van jullie? Ja, van het bedrijf. Ja. Niet specifiek van de ambulancevoorziening, maar wel van Kelstra personenvervoer. Ja. We hebben het hier over situaties die net levensbedreigend binnen. Alle situaties waarvan als net denkt van het gaat mis in, dan bellen we dit nummer dus. 0900 112 7112. Ja, dat gaat om situaties waarvan als net voor het idee haast, ik val je debidel. Precies. Ja. Kielstra, 112, wanneer bellen we dat? Als je denkt dat er een levensbedreigende situatie is, of je weet het net zeker als dat zij is. Ja. Dat is het belangrijkste. Als je het net vertrouwen, je denkt van nou dit is levensbedreigend, of het zou levensbedreigend wijze kennen. Maar als je voor die 112 bellen, en nu ervaring is dat meestal dat ik heel goed inschatten ken. Toch wel, wanneer ze dat. Ja, wij horen dat ik bij. En wij zorgen dat in 94% van de gevallen, wanneer mensen 112 bellen, dat er daadwerkelijk ambulancezwaar ter plaatse gaat. Ja, en als er dan 112 bellen wordt, komt er dan echt nog een dokter tussen? Soms. In een aantal gevallen, Sietse zegt het al, in een aantal gevallen komt de ambulance bij een patiënt waarvan je zegt van nou eigenlijk is hier geen sprake van een hartaanval. Dat bedoel ik bijvoorbeeld een paniekaanval, hyperventilatie, dat kan heel erg lijken op een hartaanval. Ja. En als de ambulanceverpleegkundige heeft uitgesloten dat het gaat om een acuut gevaarlijk medisch probleem, dan kan hij de dokterswacht bellen en vragen of de dokter van de dokterswacht er alsnog even heen wil gaan om dat op te pakken. Ja. Misschien is het goed om even te zeggen of je nou dus 112 belt of het nummer van de dokterswacht. Stel nou dat de assistente van de dokterswacht, de triagist, om het moeilijke woord weer te gebruiken, zegt van nou dit lijkt toch wel iets wat levensbedreigend is, dan wordt er via dat nummer van de dokterswacht automatisch doorgeschakeld naar de centrale postambulance. Dus je draait eigenlijk nooit het verkeerde nummer. Nee, inderdaad. Dan ben je altijd op de goede plek. Daar is de kunnen bellen. Andersom is dat extra. Ja, want aan elkaar verbonden allemaal. Dus een van de dingen waar het meesten zich natuurlijk hier in Friesland echt wel heel erg zwaar om maken hebben, is het verhaal met die geboortezwaar. Wat had ik thuis bevallen wil en het gaat net goed. Maak dan bijvoorbeeld altijd de verloskundige 112 bellen of de dokterswacht.
Of kun je echt hetzelfde doen wanneer het misgaat? Hoe werkt dat, Kielstra? Nou, als het echt heel bot misgaat, dan kun je dat natuurlijk altijd zelf. Want iedere burger kan op elk moment gewoon 112 bellen als ze het net vertrouwen. En dan we ze door de telefoon ze altijd verder helpen. Dat wordt nooit zijn van nee, sorry, dit is net voor u of dit of dat. Je wil altijd verder helpen en dat wordt adequaat in fusion. Met de geboortezwaar ben destijds al hele goede afspraken maken met de verloskundigen dat voor jou al een beetje iets wordt van wat voor bevalling wordt het. Zitten er meer of minder risico's aan? Wat is de afstand tot het ziekenhuis? Mocht het wel misgaan? En in sommige gevallen resulteert dat er een polyklinische bevalling komt in plaats van een thuisbevalling. Ja, want is het zo dat het aantal thuisbevallingen hiermee toch naar beneden gegaan is? Ik heb er geen cijfers over. Nee. Weet je dat als dokterswacht of als ambulancevervoerder? Nee, dat weten wij niet. Nee. Want die 44 minuten, want daar gaat het je dan heel erg om. Die 44 minuten, vanaf wat moment telt dat? Vanaf het moment dat je belt. Dat de telefoon opname wordt in de meldkamer, dan gaat die 44 minuten in. Ja. Kielstra, we hebben het de Aron hier heel vaak die 44 minuten grens om mij de ambulance van naar het ziekenhuis gebracht te worden. Die 44 minuten, vanaf wat voor moment begint dat te tellen? Die 44 minuten die begint te tellen op het moment dat de telefoon opname wordt in de meldkamer. Wat goed is te vermelden is dat het geen zwaarnorm is. Het zegt niks over de kwaliteit van zorg. Het is een planningsnorm van heel Nederland. Waar moet voorzieningen wezen, zodat patiënten uit de regio binnen 44 minuten in het ziekenhuis wezen kunnen. En dat is echt de reden waarom de ambulanceposten zitten waar ze zitten? De ambulanceposten spelen nog een orennorm. Dat is de 15 minuten norm. Dat betekent dat in 94% van de gevallen moet meestal 112 bellen. En dat de ambulance noodzakelijk is, die moet dan in 94% van de gevallen binnen een kwartier te plak wezen. Oké. Want dat is echt bijvoorbeeld mijn hartaanval, moet je echt binnen een kwartier te plak wezen, ook, hè? Nou, hoe eerder hoe beter. Ja. Wat op zich, misschien mag ik dat aanvullen, wat op zich met name een hartstilstand heel belangrijk is het AED-verhaal en de burgeralarmering en het reanimeren. Dat moet echt binnen die 6 minuten, zelfs nog sneller, en daar kunnen wij eigenlijk net zien rieden. Nee. Dus dat is het opstarten van een reanimatie bij een hartstilstand is het allerbelangrijkste. Weet ik nog heel erg nieuwsgierig naar binnen. De zorg die bij mensen leeft op dit moment. Want het is Friesland weer natuurlijk dat in het gips van Sint-Jensjes schokt. Toen ze hadden dat naast de Sionsberg ook nog de dokterswacht s'nachts tegen ik zal even naar daar, Monique. Kun je dat vaststellen? Dat mensen in de stressketten binnen? Ja, ik snap die zorg wel. En ik denk dat het ook, en daarom is het goed dat we hier ook zitten. Want op zich hebben wij wel, als je ook de persberichten verder doorleest, staat er ook, in feite blijven gewoon in dezelfde samenstelling en blijven gewoon dezelfde zorg leven. Ja. Maar even het idee dat wij 's nachts de post dicht is, wil niet zeggen dat de dokterswacht dicht is. En ik denk dat dat even in de nieuwsberichten en de media, dat niet goed belicht is. Want we zijn echt niet dicht. En zelfs in de avonden schalen wij zelfs 2 op. Dus er zit, van 5 uur tot 11 uur zitten echt 2 huisartsen. Ja. Dus we hebben extra huisartsen ingezet. Ja. En in de nacht rijdt er echt gewoon nog een huisarts, net als alle andere dagen. Ja, en die MSO, die blootrekken gewoon, die medische spoedeisende opvang, die blootrekken gewoon. Die blijft er ook, overdag. Ja. Ja, overdag, s'avonds en in de weekenden. Ja. Er blijven er altijd 2 huisartsen en 2 assistentes. Ja. En die assistenten zijn zelfs speciaal opgeleid om te ondersteunen. Ja. Dus de capaciteit is ook eigenlijk ruim voldoende in Dokkum. Het enige wat nu verschilt en wat wegvalt, dat zijn op dit moment in ieder geval de mogelijkheden om onderzoek te doen. Ja. Op dit moment is het zo dat buiten de kantoortijden om bijvoorbeeld de functies, röntgenfoto's maken of laboratoriumonderzoek doen. En ook die ADOA waar we het net over hadden, die zijn gesloten. Ja. Dat betekent dus wel dat het voor mensen heel oncomfortabel is ook, dat ze bijvoorbeeld verder moeten reizen als er een foto moet worden gemaakt. En dat zijn natuurlijk wel, dat zijn hele lastige dingen. En ik kan me ook voorstellen dat mensen daar niet vrolijk van worden. Ja, want is het extra Kielstra dat er dus deze situatie zich voorin had, er meer ambulances beschikbaar binnen in die nachtdiensten tussen 11 en 8 's morgens? Nee, er binnen net meer beschikbaar. Dat komt omdat de capaciteit al ruim voldoende weer voor deze regio. Met name omdat 2 in de standplaatsmetselen wie er bij kwam is, die prima als backup kan zijn voor Dokkum. Ja. En wat wij willen zorgen natuurlijk is dat bij de ritten die voorheen naar de Sionsberg gaan, bij de stabiele patiënten, die mensen die moeten nog verder voortbrengen
gebracht worden. Ja. Dus de rijtijd bij de ambulance neemt wat daar. Nou, dit gebeurt nou al omdat de Sionsberg sluiten is. Stel je voor dat we een doorstart krijgen. Dus ik even naar jou, Frank. Dat we praten over een anderhalf lijns hulpzorg. Eerst maar eens even, wat is dat? Ja. Nou, de term die geïntroduceerd is, dat noemen ze een anderhalve lijn centrum. En een anderhalf lijn centrum, dat is een huisartsenvoorziening. Die voor en door huisartsen is. En waar huisartsen iets meer kunnen doen dan wat ze in een gewone praktijk doen, door samen te werken. Ja. Dat betekent dat huisartsen die goed zijn in het doen van ingreepjes, die kunnen daar zeg maar meer doen dan in een gewone praktijk. Maar het blijft huisartsenzorg. Ja. Dus in de media wordt een beetje gesuggereerd af en toe dat een anderhalf lijn centrum een ziekenhuis kan vervangen. Ja. Dat hij de spoedopvang kan vervangen. En dat is denk ik niet een goed beeld. Je kunt wel meer bij de huisarts houden. Je hoeft minder snel te verwijzen als je dus ook goede middelen ter beschikking hebt. Maar de achterwachtfunctie van een eerste hulp, de ADOA dus, waar je mensen kunt opnemen en beoordelen, specialistische zorg, die achterwacht heb je dus nodig om datgene ook veilig te kunnen doen. Ja. En als je dat niet veilig kunt doen, dan kun je dus ook heel moeilijk die mensen in de eerste lijn houden. Want dan zouden de mensen risico's lopen dat we ze te lang vasthouden en niet op tijd kunnen verwijzen. Dus als je kijkt naar de toekomst, dan denk ik dat we met z'n allen heel goed moeten nadenken. Wat hebben we nou in Noordoost-Friesland nodig om veilige en ook betrouwbare zorg dichtbij te hebben. Nou, en er zijn heel veel mensen die daar nu heel hard over aan het nadenken zijn. Dan noem ik even de zorgverzekeraar. De Friesland is daarover aan het nadenken. De dokterswacht, de doktersdienst is daarover aan het nadenken. De huisartsen denken er hard over na. Daar denken ook mee de Beelstra. De Zorgbelang Friesland is daarbij betrokken. En zo heeft iedereen zo zijn ideeën en gedachten over wat hebben we nou voor zorg nodig. En wat ik ook wil zeggen is dat voor wat betreft de acute levensbedreigende zorg verandert er niet veel. Nee. Want er was al... Ja, maar dan waren al... Ja, precies. Ja. Daar waren al dingen voor. Maar het grootste gedeelte van de acute zorg, dat zijn dus de acute mensen die niet levensbedreigend zijn, maar wel acuut. Nee. En die vinden wij hebben ook recht op een voorziening waar ze geholpen worden. En niet heel ver weg, maar dichtbij. En zeker ook waar het gaat om oudere mensen en onze bevolking vergrijst ook. Ja, ja. En dat betekent dat als je met hele oude kwetsbare mensen moet gaan zeulen, om niet netjes te zeggen, naar ziekenhuizen ver weg, dat is in onze ogen niet goed. En daarom denken we ook dat je een opnamecapaciteit moet hebben, dat noemen ze dan huisartsenbedden, waar mensen met niet al te moeilijke medische dingen gewoon kunnen worden opgenomen, ook dichtbij, waardoor ze niet in de war raken of dat ze toch de zorg krijgen die past bij hun kwetsbare situatie. Ja. Zeg ik nog eventjes naar mevrouw Beerkhoff. Ja. Stel je voor, hebben we de volgende situatie. Het plan bijvoorbeeld van de specialisten om het ziekenhuis in Trostartian met een particuliere investeerder controlgang vinden. Zei Dokterswacht Friesland dan weer van, oké, we zijn er s'nachts weer? Of is dat net 1 op 1 te zeggen? Nee, dan ligt eraan als er weer een acute, dus die ondersteuning is, specialist die ondersteunt. Dus dan moeten we bekijken hoe dat er dan uitziet. Dus als het wel inderdaad die acute zorg is of die anderhalf lijn, dan zou het heel goed mogelijk zijn dat wij in de nacht inderdaad zeggen, nou dan is het vertrouwd, want dan is er weer een achtervang. Dus er is toch weer iemand aanwezig. Dus het zou heel goed kunnen, maar dan moeten we eerst weten hoe het eruit gaat zien. Ja. Ja, dan zit ik nog even naar jou, Kieltra, tot slot. Wat zit er dus, wat ambulancevervoer ongot nog te wachten? Want mij de nieuwe centrale as, heb ik begrepen dat er ook doktersposten of ambulanceposten nog bij komen. Ja, wij zijn bezig met een plan voor heel Friesland om onze prestaties te verbeteren. Ik neem de creatief 94% dat we binnen een kwartier te plak moeten wijzen. In Friesland hebben we op dit moment 92%. Ja. Wij willen dat graag boven de 94 brengen. En dat betekent dat er ambulanceposten bij komen. En voor Noordoost-Friesland is de ambulancepost in Kattenbra dan degene die daar het meest nog weer aan bijdraagt. En die is eind dit jaar met die operationeel wijzen. Tot slot, Jim kunnen met het hart op je hart zeggen, mensen in Noordoost-Friesland hoeven Jim geen zwaar te maken.
nou ja, dat is even een rare tussenkomst in stjernen weer net, Ja. maar serieus net. Frank? Voor de acute levensbedreigende aandoeningen denk ik dat zeker als mensen eerst bellen en dan afhankelijk van hun hulpvraag de hulp krijgen, denk ik dat het nog steeds vertrouwd is. En de zorgen zit hem er vooral in dat de voorzieningen die nodig zijn om de zorg met name voor de niet levensbedreigende dingen en voor kwetsbare groepen mensen, dat die zorg die moet je goed organiseren. En het lastige ervan is dat het zorg is die altijd duur is. Want je hebt te maken met mensen die beschikbaar moeten zijn, ook buiten kantoortijden, bereikbaar moeten zijn. Ja. En het gaat hier in Noordoost-Friesland nog niet om hele grote aantallen. Nee. En dat is ook een beetje het lastige. De marktwerking in de zorg die maakt het dus mogelijk dat ook instellingen failliet kunnen gaan. Ja. En dat is wel gebleken nu weer. Ja. Normaal gesproken zou de overheid zijn ingesprongen. Ja. De overheid trekt zich terug en de partijen in het veld die maken uit wat er gebeurt. En het lastige is dat je dan natuurlijk alleen maar gaat investeren in iets wat geld oplevert. Ja. Nou, en dat is gewoon heel lastig hier. Ja, je hebt hier geen hele grote adherentie. Dus heel veel mensen om het ziekenhuis heen. En je hebt grote afstanden. En dat maakt het gewoon heel lastig om een winstgevende opzet te maken. Ja. En er zal altijd op een of andere manier wel wat geld bij moeten. Ja. Tenzij je zegt van nou, we nemen er genoegen mee dat alleen de winstgevende dingen hier blijven. Maar ik vind dat als huisarts geen goed idee. En hoe zie je daar, Tjenoer? Als u zegt bij de eerste vraag, of dat, kijk, ik vanuit Dokzacht, wij doen natuurlijk alleen spoedeisende huisartsenzorg. Ja. En wij kunnen garanderen dat dezelfde spoedeisende huisartszorg gewoon blijft bestaan voor de sluiting van de Sionsberg. Dus dat stuk kunnen wij garanderen. En ook de ambulance komt nog lekker goed als ons. Ja, sterker nog, ik zie ze van het meeste dan toch twijfelen. Bel je dan in ieder geval. Dan wil je in ieder geval verder hulp en krijg je een goed advies. Ja. Of dat nou bij de dokterswacht is of bij de ambulancedienst, dat maakt het op zich net eens zo voluit. Als je het net vertrouwen, gewoon bel je. Ja. Het noem maar nog even tot slot. Ik kan het zeggen, de nummers. Dus 0900 112 7112 voor de dokterswacht. En bij levensbedrijvend gelijk 112. Ja, en hiermee komen we aan het einde van een hele speciale weekend nieuwsshow die helemaal richten weer op acute zorg in Noord-Friesland. Volgende week ben we er van Stelsberg. En als je in Noord zit en er is wat, bel je 0900 112 zo'n 112. En de drie gasten hier aan tafel die hebben beloofd dat het dan zeker goed komt. Ont nog een keer.